Dokkum, hemel te ruten, versierd bregen en pleest verkeersborden. En bij de gemeente Dongerendiel staat de telefoon net stil. Een speciaal projectbureau houdt hem dwaande met onder andere veiligheid, farmjouwing, programma en versiering. En met vragen uit binnen- en buitenland. Ja, mensen gaan voornamelijk vragen hoe het parkeren en het breken van de binnenstad, maar ik wil vragen hoe mensen niet met een groepje heen komen van hey, waar kan ik dan het beste staan? Wat is die dag al te doen in de stad? Hoe laat moet ik komen? En ik voornamelijk vragen van bewoners van Dokkum die het nieuwsgierig binnen wat het nou voor impact had op de stad die dag. Het is een hele taak om de verwachte 25.000 bezoekers veilig te ontvangen. Die kunnen bijgelijks net alle keer achter Sinterklaas aanhobbelen. Goeie informatie is belangrijk, ook van tevoren. En dat kost tijd en mensen. De meeste mensen die thuis aan intacht zien op televisie, die hebben geen idee wat hierachter zit, wat voor organisatie. Wie zit er nog middenin? We doen dit nog een aantal maanden en ja, dat is gewoon, ik heb wel een militaire operatie. Bij goede veiligheid speelt het internet een grote rol. We zijn op meerdere fronten actief. Op social media, Facebook, Twitter en Instagram. En dan heb ik nog een website, Sint-Dokkum. Je krijgt een filmpje gelezen dat wie van de Benneborgmaster? Ja, klopt. De Benneborgmaster die gaat naar de Dokkumer Vlaggencentrale. En die filmpjes zijn altijd heel populair. Die word ik duizenden keren bezien. Daar is die wel een keer weer versteld van. En een speciale website dus? Ja. Mijn waar werk je er meer dan 50 man aan het feest. Alleen nogal van de gemeente zelfs. We hadden inmiddels 150 vrijwilligers van de DAI zelf gaan we inschakelen. We gaan een prutte ondernemers als sponsor benaderen. Die dus maakt het feest echt mede mogelijk. Dat is net natuurlijk alleen nog in Jild, maar vooral ook in activiteiten en het leveren van diensten. Dus er zijn volop partijen hiermee bezig. Een afdeling farmjouwing zorgt het voor een passend geheel aan vlaggen, versiering en oorzaken. Ja, we gaan aan het begin een huisstijl maken. Gaan we maar snel een goed naar zien. Wat vinden we mooi, wat vinden we passend van Dokkum. En die huisstijl die proberen we in al onze uitingen weer naar vorm te krijgen. En dat doen we met verschillende vormgevers. Nou, en verder zijn we in de stad natuurlijk volop bezig met het inrichten van de openbare ruimte. Het aankondigen van de parkeerverboden, dat soort dingen. Dus echt praktische zaken.